volgende gedicht heet Beatrix is een lul. En het gaat als volgt. Beatrix is een lul. Poesia presente. Een stad voor de helft in puin. Arbeid adelt, zegt de burgemeester. Handen wapperen in het stof. De drillboor ratelt op het hoogste toerental. De doffe echo van de heipaal op het blok. Een metropool rijst uit de grond. Stram overeind bij schemerval. Jonge helden dwarrelen rond. De lucht gevuld met elektriciteit. Schijnwerpers staan gericht op monumentale gevels langs de gracht. Als tastbare herinnering aan de tijd van architectonisch meesterschap. Grauwe woonbunkers om de hoek. Achter betonnen wanden hebben sociale rituelen plaats. Het tijdperk der antenne is verleden. Per satelliet interlokaal contact met verre windstreken. En de thee is elke avond even slap. Jonge helden zijn op stap, met flitsende motoriek, bewegend langs de dampende gracht. Dikke smok stijgt naar de hemel, contouren van een metropool vervagen in de nevel. Overal doof licht, alles is vertroebeld, er zit geen vorm in de brei. Dit is het uur zonder gezicht, het oog van de nacht achter het glas is zwart. Er ligt een stad voor de helft in puin. Jonge helden zijn snel oud. Dit is de nacht van het groot vuil. Latijns, Vito in de muren, door de eeuwen houdt
We knijpen de fratten de wereld uit. We etter en pussel, wiegen in zee zonder bloed te vergieten en zonder een schot. Maken we wel ons kapot, maar kapot. De kiel halen de kardinalen. We maken pastoors uit voor het goois. De puizen is meer geroopt. En kliek zullen werken in een kapotjesfabriek. In Londen en Wenen en Bomma Beroet zullen we vrij zijn, want we maken iedereen arm en iedereen rijk. Onmacht en macht aan elkaar gelijk. Zonder bloed te vergieten en zonder een schot maken we wat ons kapot maakt kapot. In Londen en Wenen en Bonn en Beroet zullen we vrij zijn, want we maken iedereen arm en iedereen rijk. Onmacht en macht aan elkaar gelijk. Elke seconde een vlammend pleidooi tegen de ruft en de teringzooi die zichzelf een samenleving noemt. Een samenleving, dat klinkt goed, maar iedereen die teringzooi haat wordt afgemaakt. Te vroeg, nooit te laat. We maken pastoors uit voor wat goois. Elke seconde een vlammend pleidooi tegen de ruft en de teringzooi die zichzelf een samenleving noemt. Een samenleving, dat klinkt goed. Een samenleving, leuk verzonnen, goed onthouden, grote jongen. En nu brengt papa je gauw naar bed. Droom maar lekker, lieve zoon, van een mooi groot huis. Voor jou alleen, met je eigen kinderen, van je eigen vrouw. En je eigen rozen, in je eigen tuin, en je eigen auto. Vroom, vroom, vroom. Het Westen kapseist, kramp, averij, kramp. Enkele Europeaantjes saaien sigarettenpeukjes. Sigarettenpeukjes die maar geen wortel willen schieten. Te veel die lach van vertwijfeling, te vaak het toppunt dat niet mee wil. Hier is een conflict, het antwoord nabij. Doelloos dwaalt de objectieve wetenschap in het mom van vooruitgang. Een belediging die hoog in het vaandel wolven voert. Kippenvoer op gesuburbaniseerd eenrichtingsweg. Bloemen aan de berm, bloemen moeten zwijgen. De algemene regel geld, brood en spelen. Een economisch spektakel, een administratief complot en een apathische samenscholing. Ik durf niet te zeggen wat ik denk. De bloemen zwijgen, solidair met de waanzin. Geamuseerd en overlijken. Hier is een conflict, het antwoord nabij. Hier is het geweten verdwenen uit het gezicht van waarom.
Waarom wij voortdurend overrompeld met niet ter zake doende vragen, onlogische gedachtenkronkels en absurd idiote op- en aanmerkingen. Ik stuit op onbegrip, knagend onbegrip. Met ijsberen mogen we praten. Klagende standbeelden, wachtlijsten, langer dan de omgang met de afgang van het jaar. Ambtenaren, kalenders met terugwerkende kracht, formulieren in tweevoud, archieven, codes, alles inherente tang. Alfabetisch hydraulisch, want het bedrog verloopt soepel, de machine draait gesmeerd. Kritiek wordt omzeild met een onophoudelijke stortvloed leugens. Hier is een conflict, het antwoord nabij, en hier is het geweten verdwenen uit het gezicht van waarom. Het waarom? Ja, weet ik veel. Het spreekt voor de vuist weg, ik zeg handelen en krijg opnieuw een klap. Je laatste restje creativiteit, het is binnenshuis of onder toezicht van je baas, van staat of kapitaal. De gevestigde orde zwijgt. Economie is het bedrog in dienst van multinationale hebzucht, machtswellust, meedogenloos maatschappelijk relevant gebazel, politiek terreur, de chaos dreigt. Christendemocratisch geweld, van blind geloof naar gesust geweten. Er wordt christendemocratisch gekweld. Er wordt gekweld, onwillekeurig, welke partij ook. Ik heb het tegen jou. Je persoonlijk susgeweten, doofgesuft in welvaartsstaat. Van gesust geloof naar geblind gefeest. Duf gesoost, niks gesust, niks gedoofd. Is het nog altijd niet genoeg geweest? Als kernkoppen gespleten kinderen escaleren van de golvende trap richting recessie, crisis, ondergang. Je eet, je drinkt, je piest en poept. Maar als je meer wilt, dan leidzaam toezien hoe de computer ons straks geen vin meer doet verroeren. Ben je communist of staatsgevaarlijk? De spiegel is al lang niet meer van glas. Logica loodst me weg uit verstarring, uit aanvaarding, uit gemakzucht. Het is de dood die nog een beetje leven mag. Verzuip in je videospelletjes of ga onder de trap zitten als de bom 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 valt. Hier is het conflict, hier is het geweten en hier steken de wespen die het honingzoet ontkennen. Alternatief is een mug, de waan zoemt zijn doodsklap tegemoet. Sla jezelf voor je kop, je bent alleen. Ik weet, ik ben donker, je bent gemeen, algemeen, donker. Ik kuste de brakende huismus, stopte mijn wachtluis in mijn warme bed, gaf mijn vlooien een hand en ik zei de kakkelak wel te rusten. Ik liet de beddenpissers in de huiskamer, sproeide de planten goed met kattendrek en vleide me neer in een lekkere walmende bed vol ongedierte.
Laatst had ik een nachtmerrie over gecultiveerde burgermensjes in statisch grijze flatgebouwen. Sabotage is je recht.
regering staat daar mannetje met telkens een nieuw plannetje om een crisis te bestrijden. Mogen de armen honger lijden en terwijl de rijken hun subsidies tellen, kunnen die mooi weer een paar banen vellen. Want machines zeuren niet aan hun kop, die voeren slechte winsten op. Het geld regeert, het volk rapeert. De economie loopt weer gesmeerd. No nonsense, eerlijk stelen. Ze noemen het samendelen. No nonsense, eerlijk stelen. Via de wet het volk geplet. De regering heeft daar val gezet. No nonsense, eerlijk stelen. Ze noemen het samendelen. No nonsense, eerlijk stelen. Soms weer onze hand ophouden voor een aalmoes of voor een nieuwe leider. Net als we leren onze bek dicht houden en al praat in de pas van een nepbevrijder. Geen slaap, dus geen bevelen, geen gelul over samen delen. Is je geld op, doe als zoveel. No nonsense, eerlijk stelen. Het geld regeert, het volk repeert. 50 jaar later nog niets geleerd. No nonsense, eerlijk stelen. No nonsense, eerlijk stelen. Is je geld op, doe als zoveel. No nonsense, eerlijk stelen. In een wereld, alle verbanden uiteengereten, kan een magisch geladen taal niet gedijen. Piet praat zo plat als een dubbeltje. Algemeen beschaafd Nederlands is de verpakking, de laatste mode, een strop om je nek. Om onbekende werelden te beschrijven, zul je onbekende woorden moeten vinden. Laten we taalvallen uitzetten om te betrappen graadloze vis, ontzenuwde argumenten. Het denken dat leidt tot andere gedachten draait je een loer. Wat je nu eet en drinkt, praat en loopt morgen. Tabé. Er is nog brood met kaas. De radio herhaalt een oud programma. Sociale zaken weer mijn baas. En Blue Band op de boterhammen. Centraal verwarmde flat met baat. Twee matrasjes uit de Hema, melk, cola en een zak patat. Voor gelijkheid vocht mijn oma. Voor gelijkheid vocht mijn oma. Opstaan naar je werk gaan, in Spitsuur in de tram staan. Op tijd zijn, nooit vrij zijn, zou de dag nog niet voorbij zijn. Vrijheid, op je plek, houd je bek, ook al word je stapelgek. Nog een pil, houd je stil, nooit doen wat je zelf wil. Vrijheid, ingestort, geld tekort, zie maar dat je beter wordt. Zonder brein gehoorzaam zijn, want dat doet het minste pijn. Geld is op, er is nog brood met kaas. De radio herhaalt een oud programma. Sociale zaken weer mijn baas. En
Loe bent op de boterhammen. Window. School was no more than a small window that my breaths always found so easy to find and blind those cold winter mornings. Slowly the red sun began to shine and I saw through what I was taught to become, an enlightened class system where laws were so plentiful that on my command I swiftly learned how to break them. De straat, oogdonker en aantrekkelijk. Ik ben bevangen door een nachtkoorts. Met mijn accu opgeladen ga ik als een tornado door verlaten straten. Tramwagons geparkeerd bij de remise. Voor mij de trambaan voor mijn wandelgang. Onder het licht van de straatlampen, schommelend aan draad, gespannen tussen huizen. In een cirkelwazig licht, licht op het asfalt uitvergroot, de wapperende vorm van mijn silhouet. Ik wil versmelten met de klanken van de stad, in het spitsuur van de nacht. De nachtbrakers zijn op pad, uit alle hoeken van de stad, verzameld in het spanningsveld. Een weerwar van ontregeld verkeer, rondoorverdovend. Koplampen op het stadslicht flitsen chaotisch. Ik ben een eenling in de nacht, onzichtbaar in een walm van uitlaatgas. Ik wil op de dansvloer zijn, ik wil in het middelpunt staan. Er staat een lange rij wachtende voor discotheek de Neurohal. Crisiskoppen en fotomodellen, de ganse inkraut op de been, verloederd stardom en extase. Ik dans met een verlopen van Pirella. Ik fluister, zet je tanden in mijn nek. In mijn nek, haar fietsenrek. Mijn bloed stroomt sneller in haar aders. Ze breekt haar tanden aan mijn vlees. De morgen stond, stinkt uit zijn mond. Koude drukte, bonkt in mijn hoofd. Ik braak de nacht in de closetpot. En ga gestrekt als de eerste tram rijdt. Uit het plafond valt nat kalk in mijn ogen. En ik droom van een reis naar de andere kant van de geluidsbarrière. Als de zee zijn oorlog voert en de moffen zijn verdreven, dood en verlaten oogt het strand. De sfeer van waanzin drijft op de wind. Zeemeeuwen cirkelen krijzend in de zoute lucht. Een misthoorn klinkt onheilspellend over het onmetelijk oppervlak van water. Een blanke top steekt door het dek van mist. In het grillig duinlandschap waart de geest van Jennifer, de zeeheldin. Haar jonge zeegod, prooi van de storm. Zijn schip verging die winternacht. Het logboek meldde hem vermist. De zeeheldin, haar tere hart. Er viel een schaduw over dit gaaf meisjesgezicht. De zeeheldin ging op in mist. En als de zee is uitgeraasd, de storm geluwd boven het onmetelijk zeemansgraf. Een misthoorn speelt ver weg een dodenmars. Zij komt tot leven in het grillig duinlandschap. Het mistgordijn wijkt als zij haar schreden zet. Gracieus beweegt zij zich. De heerseres van elk getij. Zij draagt een krans van helmgras. Jennifer, de zeeheldin.
Dag en nacht, een rituele slacht, devoot rollende spierballen. God bestaat, zijn lof gezongen met het hemels gebel en gerinkel van kassa's. Hij moet wel bestaan. Hij moet wel bestaan. Hoe anders kan elke oogopslag een hongersdood zijn en ieder amen een verkrachting? Als dat Gods wens niet was, wiens wens al wel? Wie gunt niet ieder een schoteltje voer en een plaatsje om te slapen? Die mooie grote christengod heeft meer van een soldatenhoer, gelikt, genaaid en afgemaakt. En daarna een kort gebed. God zij met ons, zingt de massa. God zij met ons, hij rinkelt de kassa. BTW op telefoon, dat is eerdaags heel gewoon. Daarna volgt dan het toilet, dus dan heel goed opgelet. Binnenkort staat bij uw play een ambtenaar van de BTW. 10% incasseren. Daarmee willen ze in Den Haag proberen om de belangen van het land te mesten uit de eerste hand. Niet met die mest, maar met die BTW betalen ze de F-16 mee, zodat wij later kunnen roepen, die hebben wij verdiend met poepen. Zijn jouw valse wimpers echt? Ben jij werkelijk dan zo slecht? Is die façade dan zonder genade? Zijn jouw valse ontsnapt uit haar kooi, gevaarlijk, onschuldig, ontembaar, maar mooi. Je gebruikte je vormen voor het vervagen van normen. Je was slechts verzot op je eigen genot. Ik was maar een speeltje, een tijdje plezier. Mijn diepe gevoelens waren voor jou slechts vertier. Zijn jouw valse wimpers echt? Ben jij weg? Zade dan zonder genade zijn jouw valse wimpers echt. Mm-hmm.
zijn jouw valse wimpers echt. Ben jij werkelijk dan zo slecht? Is die façade dan zonder genade zijn jouw valse slaan. Geen inhoud, niks te zeggen, lusteloos en dom. Gehoorzaam zul jij altijd blijven, ook al is het recht zo krom. Je hersens zijn zo doorzichtig als de rotzooi uit je telegraaf. Je staart glazig naar je kleuren tv, van je werk ben jij een slaaf. Je gelooft alle rotzooi die politici jou laten slikken. Ach man, ga toch spreten likken. Elke keer als ik groente eet, denk ik aan mensen als jij. Je gedraagt je als een bloemkool met een kop gevuld met prei. Je hebt wortel geschoten in vette Hollandse klei. De aardappeleter van deze tijd, komkommer van een burgerman. Al sla je mij dood, dit zeg ik ervan. Je gedraagt je als een grote ui. En altijd als ik groente eet, moet ik denken aan jou. Domme toeristen in Amsterdam, loeren naar de hoeren en die stijf op de dam. Kieken en gluren en lopen mijn voeten, gebrabbel in mijn oren en ik weet wat ze moeten. Ik kan niet verstaan, ja, immigrade house, red lights over den house, zo die miet eraf. De mens is een angstig dier. Hij steekt zijn hoofd in de wolken en zijn lichaam in een schuilkelder. Thank you.
kunst. De klaagzang van vragen om recht, het lied is de tranen. Het zwarte kind ziet de witte mannen dobbelen en drinken, durende uren. Verdwaasd publiek applaudisseert voor tamtams en brandende gutten, dodendans. Bewezen diensten worden schaars beloond. Hier is je loon, je lot. Elke morgen de zorgen en de moede stappen van de man zonder gelaat. Een geslaagde zelfmoord of man overboord. Chique beweging, gouden swing, prikkeldraad omgeining. Lustloos, nutloos, onbewogen, voortbewogen. Huizen gebombardeerd tot puin. Ze zegt, het is jammer, jammerlijk zijn ze gesneuveld. Achter de heuvels zijn ze vermoord. Ze lacht, een koord om haar paarlemoeren hals. Dansen de dode wals. Het is jammer, jammer te dans. De littekens pijnigen ons of ze jeuken. Wanhopig kussen we elkaar zoveel verloren dromen. Ze zeggen en zeggen, de zakken zeiken en zeggen. Feiten weerleggen, stomme verbazing, gepijnigd zwijgen. De dagen klagen en klagen, de tijd stikt in haar bloed. Parfum de luxe, prima de luxe, grand de luxe, super de luxe. Laat me verdomme ademen. Het papier ligt, bevelen vullen de onderdaan. Onderdanig zijn lot ondergaan. Woorden zegenen zijn ondergang. Denen marcheren op bevel met glimmende geweren. De anderen creperen in de gel voor stinkend rijke geren. Ober, de glazen vullen. Ober, de glazen vullen. Tralies voor je bestwil, man. Wet en orde noteren, naam en nummer, lengte, huidskleur, haarkleur, kleur van de ogen, leeftijd, geslacht, vingerafdrukken, foto, voor- en zijaanzicht, nummer en gewicht van het dossier. De slagen bloedend in het gezicht. Geen geklaag en geen geween, alles is van iedereen. Haal je deel van het teveel. Laat die googegeren zelf creperen aan hun geliefde front, in hun eigen bloed en strand. Elk woord is zelfmoord. De waarheid ligt onder het zand, vermoord en haastig, zand erover. Hier lig ik, 23 jaar, mijn vinger om de trekker en ik ben gewond. Thank you.
Dat stomme lied, dat niet uit je hoofd gaat. Dat stomme lied, dat je niet met rust laat. Je gaat ermee naar bed, je staat er weer mee op. 24 uur per dag dreunt het door je kop. Dat stomme lied, het werkt vol automatisch. Dat stomme lied, het maakt je psychopathisch. Je fluit of zingt of neuriet mee, of je wil of niet. Je wordt me schokken van dat stomme lied. Ik reisde alle platenwinkels af in heel het land. Ik kocht daar al die platen op en stak ze in de brand. Mijn vreugde was van korte duur, want de platenmaatschappij perste wegens het succes er weer 10.000 bij. Dat stomme lied, dat niet uit je hoofd gaat. Dat stomme lied, dat je niet met rust laat. Je fluit of zingt of neuriet mee, of je wil of niet. Je wordt me schokken van dat stomme lied. Ik ging naar een chirurg toe en die sneed op mijn verzoek mijn muzikaal geheugen uit en smeet dat in een hoek. Ik had al afgerekend, was de deur al bijna uit. Toen klonk er uit die hoek vandaan een welbekend geluid. Dat stomme lied. Ik zoek een plaats op waar dat lied niet wordt gehoord. Ik ging naar het Zuidpoolgebied, een onherbergzaam oord. Eerst was het heerlijk rustig, maar na drie kwartier of zo kwam een pinguïn langs met een transistorradio. Dat stomme lied, dat niet uit je hoofd gaat. Dat stomme lied, dat je niet met rust laat. Je gaat ermee naar bed, je staat er weer mee op. 24 uur per dag dreunt het door je kop. Dat stomme lied, het werkt vol automatisch. Dat stomme lied, het maakt je psychopathisch. Je fluit of zingt of neuriet mee, of je wil of niet. Al denk je krijgt er pokken, er is niet tegen te knokken. Je wordt me schokken van dat stomme lied. Ja, goedemorgen allemaal. Zijn jullie allemaal wakker? Jullie luisteren naar Radio 50 Gramschap. Mooi, we knallen er meteen lekker in met dat stomme lied dat ze lekker in je brein blijft plakken. Wat niet hoort, maar luistert. We krijgen hier een berichtje binnen. Verse vis zwemt tegen de stroom in. Dooie drijft erboven. Nou ja, het rijmt niet, maar het dicht wel. We hebben trouwens nog veel meer uitstekende gedichten binnengekregen. Maar wat wil je tijdens de feestdagen? Het volgende gedicht heet Kom terug. We lagen samen, zij aan zij, te praten over ons idealen in de wei. Jij, die altijd gekleed ging in zwart en rood. We streden voor hetzelfde, onze liefde was groot. Sinds jij bij me weg bent, heb ik geen zin meer om te kraken. Ik voel me een wiel, onbereikbaar, zonder spaken. Eerst was je een overtuigd anarchiste. Je las Karl Barks en ik dacht dat we het wel wisten. Maar toen ging je er opeens vandoor met die fascist van een kor. Hij haatte kraakpanden en droeg een snor. Op de koop toe ben je nu zelfs agenten geworden. En ik droom iedere nacht dat je mij wilt vermoorden. Hier in het kraakpand vindt iedereen me bescheten. Zo'n natte haring moet je toch snel kunnen vergeten?
Ze hebben gelijk, mijn kameraden. Zoals iedere agent zouden ze je moeten braden. Maar onder ons, om eerlijk te zijn, je kan toch niet zoveel veranderd zijn? Misschien infiltreer je wel en laat je ons hun plannen weten. Ja, je gooit vaste roet in hun fascistoïde eten. Al kom je bij me terug, in je politiepak. En echt, aan mijn vrienden heb ik mooi lak. Als we onze uniformen uit hebben, van jas tot laars, ontsteek ik, net als vroeger, een vredeskaars. En in dat flakkerende licht zullen we bewijzen dat we gewone mensen zijn, zonder eisen. Kom terug. Kom terug. Alles doet me pijn. Ik kan niet langer meer alleen zijn. Ze komen er steeds meer. Mensen die niet meer aan de slag komen in een betaalde baan. Die hun overmaat aan vrije tijd dan gaan benutten om iets creatiefs te doen. Bijvoorbeeld het schrijven van notities, korte verhalen en romans. De bijstandsschrijvers. Nou, dit is dus mijn werkkamer, mijn hok. Hè? Als ik hier aan het werk ben, heb ik meestal deze trui aan. En daarover dan een duffelse jas en deze pet op. En ik heb handschoenen zonder vingers. Ik had hier eerst wel een gaskacheltje staan, maar dat werd echt te duur. Het klinkt prachtig, de hele dag tijd om mooie verhalen te schrijven. Maar met zulke beperkte middelen is het een zwaar bestaan. Ik ben hier bezig deze cassette terug te draaien. Dat zijn carbonlinten voor de typemachine. Die kosten 12,95 gulden het stuk. En die kun je maar één keer gebruiken. Maar kijk, deze vilstif past precies in het draaidingetje, heb ik gemerkt. En dan spoel ik hem met de hand zo terug, dan kan ik hem nog een keer gebruiken. Woekeren met geld, woekeren met middelen. Een harde noodzaak voor de bijstandsschrijver. Dit was een verhaal dat achteraf toch niet zo uit de verf kwam. Ik haal nu met witlak die tekst weg, zodat dat vel weer schoon wordt. Er gaat verschrikkelijk veel geld in papier zitten natuurlijk. Die witlak is ook niet goedkoop, maar daar had ik nog een voorraadje van toen ik nog werk had. Door de stormachtige toename van het aantal bijstandsschrijvers wordt de markt steeds krapper. Het valt voor de bijstandsschrijver dan ook niet mee om aan de bak te komen. Nou, nee, er is nog niets van mij uitgekomen. Er ligt nog werk van mij in behandeling bij uitgeverijen, maar daar heb ik tot nu toe niets van gehoord. Maar dat wil niet zeggen dat ik er geen voldoening van heb. Laatst kwam controleur van de sociale dienst en daar schrok ik eerst van, want ik dacht, misschien vindt hij dit wel zwart werk. Maar daar maakte hij helemaal geen punt van en hij was zelfs bijzonder geïnteresseerd. Dus toen heb ik hem voorgelezen wat ik net geschreven had en dat vond hij zo leuk dat ik heb hem dat meegegeven. Dat kwam in het dossier, zei hij. En dat is dan toch wel bevredigend. Het idee dat je toch wel gelezen wordt, ja. Ziel is het de best in de blik. Ja, ik is het immer. En even het moet je het gaf of het er nooit. Maar ga het ergste, dat is het. Het geeft het moe al, immer. En giel is moe nooit genoeg. De raap die staat in de sport, dat is het. Het slechte klimaat. De straten blijven dagen nat. Dat komt door Hitlers laarzen, schat. Thans gedragen. Voor onze zegen door ene excellentie regen. We moeten alle in het geweer.
dan komt er vast wel beter weer. Timmerman Lubbers heeft een kabinet gebouwd, maar van het verkeerde hout. In plaats van Marandi of Wenge gebruikt hij CDA en VVD. Nou, dat gebruik je niet voor kasten, want dat zit toch vol met kwasten. Maar mijn vrouw is nogal schrander, die zegt, het kan zo in de alles branden. Wij willen een ander kabinet dit keer, een rood van socialistisch zelfbeheer. Van vraag- en aanbodmechanisme, een andere trucje van het grootkapitaal. Vanaf nu volgen andere daden en nummer ook andere kameraden. Is nu echt totaal. Revolutionaire raad in de ridderzaal, waar de eerste Mikhail Gorbachev-brigade marcheert en de situatie volkomen is genormaliseerd. De klassevijanden zijn geïnterneerd. Gulag 27 is het heropvoedingskamp bij Groes, waar Eichmann Rudding dient onder kameraad kampbewaakster Truus. En Lubbers, die naar Florida wilde ontkomen, hangt na snelle berichting in een der hoogste Haagse bomen. Ook Nijpels boet voor zijn jammerlijk gepiel als burgerschoonmaker in Tsjernobyl. Met de glorieuze optocht van het volksleger beneden de Moerdijk komt ook eindelijk een einde aan het Paapse Rijk. Terwijl een uitzinnige menigte joelt en lacht, klinkt het verlossende nekschot voor Dries van Acht. De volksverrader van de stee jammert en klaagt, terwijl de kameraad-procureur hem ondervraagt. Gijse seminarie, dat zie je zo, doet nu al dienst als volksbureau. De totale zuivering van alle corrupte katholieke groepen is vakkundig uitgevoerd door de rode troepen. En de revolutionaire raden geven de geestdriftige prikkel onder het trotse symbool van de hamer en het sichel. Het paleis van onze stopera-vorstin is nu ons eigen vaderlandse Kremlin. Door het hele land klinkt marsmuziek. O Nederland, mijn volksrepubliek. Lubbers en zijn maffia gingen echt te ver. De driekleur werd een rode ster. Ere strekt het volgens zijn grens. No nonsense! Het is voor alle dichters die hier niet zijn. Voor alle dichters die ver van huis leven en sterven. Een gedicht van Isaac Kaplanas. Octopus suiker. Klauwend, kreupel, krakend, zei zijn naam. Kraken. Duits voor octopus. Een achtarmig weekdier. Maar mijn octopus bezat nog maar 3 vingers aan zijn enig overgebleven hand. En zijn andere arm was gespleten tot 2 klauwen. Kraken. Een frontsoldaat, gebrandmerkt door de waanzinnige oorlogsvuren, doorzeefd met kogels en splinters, 1 stomp afgereten en verminkt, en desondanks ergens in Berlijn opgepakt en geworpen in deze stenen kerker in Lubjanka op een of andere absurde beschuldiging. Net als ik. Vijanden van gisteren. 1 Weermachtssoldaat en 1 Jood die dienst nam in het Rode Leger. Nu samen opgesloten. Beide hongerig en afgemat. Nog steeds leefde hij in nachtmerries van veldslagen en vocht hij in onzichtbare loopgraven.
Maar met Pruisische precisie legt hij dagelijks van ons schamele rantsoen opzij een mini-klontje suiker in een leeg lucifersdoosje voor een feestelijke gelegenheid. Zoete smaak van vergane vrijheid. Je hebt een beetje glans nodig, zelfs in een hel. Die dag werd ik teruggebracht van een uitputtend verhoor, gefrustreerder dan ooit. Razend gemaakt door mijn nietsontziende ondervrager, had ik gezegd wat ik van hem dacht en wachtte nu op strafcel of nieuwe martelingen. Ik trilde van hopeloze woede en kon nauwelijks iets zinnigs zeggen. Dus verspilde mijn celmaat, mijn octopus, geen woorden of gebaren om mij op mijn gemak te stellen. Hij leidde me naar zijn hoek en opgevend zijn dromen van feestelijke gelegenheden bood hij mij als een broer zijn zoete schatkist aan. Ik betwijfel of er veel mensen in de wereld zijn edelmoediger dan deze drievingerige octopus, kraken. Aš parašiau tos eilėraščius pats apie save, apie savo likimą. Ir aš esu laimingas, kad galiu juos skaityti tą kalbą, kuri čia visiems prieinama. Aš noriu, kad Olandijai suprastų, kad lietuviai labai vertina tą savo brolybę su olandais, tą vaišingumą, tą svetingumą, kad jie priėmė mane čia. Altijd is de dichter op de vlucht en op de vlucht neergeschoten gedichten roepen om woorden, om namen als zaden, om rood, geel en blauw. Mannelijk, vrouwelijk, maanlicht, zonlicht, zin van bestaan, copulerende taal, leven taal, lava taal. Nu alle rampen publiek geheim zijn, nu we allemaal op de eerste rang zitten, de Titanic iedere dag opnieuw vergaat, kan alleen de dichter nog de stilte verbreken. De stilte van het verkeerslawaai. De stilte van de metrobuizen. De stilte van de lopende band. De stilte van het gedesinfecteerde gekkenhuis. Het schot dat je doodt, hoor je niet. De auto die je aanrijdt, zie je niet. Waarheid is volautomatisch. Tramlijnbegeerte. Een ballade wordt goed gespeeld als je niet merkt dat het langzaam gaat. Er is geen formule voor succes. Je bent geslaagd in het leven als je alles een naam hebt gegeven. Wat betekent overkill? Mami, hoe pay de bil? Zullen we paars uitslaan? Onze darmwanden opkotsen? Zullen we blauw aanlopen? Al onze longen verschroeien? Taal, sta me bij. Geef ons nog één keer het woord. En 10 nucleaire geboden, zeg je prevelementje maar. Poëzie, ontcijfer, de verschrikkelijke code. Mayday, mayday, Victor, Victor. S-O-S, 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 S-S-S. Ken je de woorden die helen? Ken je de woorden die doden? Attentie, attentie. Wegens slechte weersomstandigheden kunnen de rijders van de apocalypse niet opstijgen. Attention, attenta, attack. Poëzie is een hartaanval en een verstandsverbijsternis. Vanochtend ben ik bang ontwaakt. Er waren wolken in de lucht. En de wind die vroeger antwoorden droeg, bevatte nu slechts vragen. Mijn handen trilden toen ik koffie zette. En het water kookte rimpeloos als leugens op een tv-scherm. Een zon uit mensenhanden kwam op. En het gruis van verse woestijnen drong het huis binnen door onbekende kieren van een andere tijd. Herinnering aan groene vrede. Dagen toen de aarde rond was
en we straatstenen sneden met voeten zonder lode zolen, als matrozen op een onzinkbaar schip. Maar angst is immer gevaren als een ijsberg en sluimert met gevouwen klauwen onder de slapeloze opperhuid, breekt in de ochtend in zwerende bulten naar buiten. Een ziekte te schuldig om te genezen. De halveringstijd van angst is oneindig. Begiet het in betonnen vaten, bodemloos opgestapeld in de kelders van schaamte. Gehuld in beschermende kleding van leugens uit het ochtendblad, trekken we zingend door deze duistere tijd om onze dapperheid te bewijzen. Het baat niet. Onherroepelijk heeft de stralingsbron zich genesteld in ons Hiroshima-hart. De straten waarin we lopen hebben hun gevels laten vallen. Verkoolde kozijnen en stenen van gesmolten glas. Het venster naar een andere wereld is versplinterd. Alles valt uiteen. De wetenschap staat voor een raadsel. Geigertellers weigeren dienst. Alleen junkies lijken immuun, eenzaam schokkend over hun geblindeerde weg. De halveringstijd van angst is oneindig. Het straalt paniek tot de vernietiging erop volgt. Uit de slaapzaal loopt hij naar de wasruimte. Verlaten tegelvloeren, glimmende wasbakken, deuren van de wc's op een kier, netjes in het gelid. Hij verstoort de orde, opent een deur. Bekrast getekend hout, namen, brandplekken van sigaretten. Terwijl hij daar zit, hoort hij... Kranen lopen, gespetter, voetstappen op een natte vloer. Een hoge schreeuw. De dag is begonnen. Ik heb ze gezien. Hun geest gedoofd door elektrische schokken. Onrust ingedampt door onverwoestbare spanzeilen. Een gordijn van pillen houdt hun opstand in bedwang. Ik heb ze gezien. In kleine witte kamers. Gebonden aan een bed. Met elektroden aan hun kop. Ik heb ze gezien. Niet meer bij machten te spreken. Of te bang misschien voor nieuwe pijn. Ik heb ze gezien. Het is niet moeilijk om een mens te breken. Ik heb ze terug zien komen. Zelfs mijn vrienden, mompelend als schildpadden, ogen als spiegels. En ze zagen mij en wenden hun blik af. En keken nooit meer. Vrede vroeg ik en vage dromen, rust en reden en weinig pijn. Natuurlijk zou ook een strand met palmbomen en in de zon wat bruingebrande schone voor mij meer dan voldoende zijn. Maar ik vang loon waarvan ik rond moet komen. Dus werd het falium en een wit bed om in te wonen. Vriendelijk grijnzende buitenstaanders gekleed in grijze pakken met modern gestreepte overhemden.
het uniform van de deskundige psycholoog. In rustig bruin of groen met roze dan wel zacht geel en geprononceerde stropdas, de uitrusting van de bewogen sociaal werker. De dokter verstopt zich onder zijn witte jas terwijl de studenten buiten spelen in sporttoernooi. René trekt zijn overal uit en sjouwt met zijn gereedschapkist van de werkplaats naar de opbergkast. Vanavond mag hij met proefverlof. Het is zo ingericht dat onmiddellijk na het betreden van het kamp mannen en vrouwen gescheiden worden. De mannen gaan naar de linkerzijde, de barakken met de bruine daken. De vrouwen gaan naar de rechterzijde, de barakken met de grijze daken. Alles is duidelijk aangegeven.
De spiegeloog krabt zijn kloten en plakt voldaan zijn etiket. De spiegiater maakt zijn analyse en rolt daarna dronken in bed. De gek weent achter slot, voelt zich amper, maar voelt zich rot. Dag dokter. Hij zegt elke dag alleen maar, eet smakelijk onder het eten en verdwijnt dan weer. Hij heeft een speknek met appelwangen, veel vers vlees. Hij merkt het niet eens als hij ergens op trapt. Hij heeft gestudeerd, wat nergens uit blijkt. Patiënt is stof in zijn medisch denkraam. Slechts een honorarium is waardevol. Maar als je doodgaat, geeft dit niet meer. Nog het minst voor jou. Dan heb je hem ook niet meer nodig. Ajoes, hè dokter? Dokter, mag ik buizen? Krijg ik een shockje heel misschien? Mag ik naar de isoleer verhuizen? Bindt u mijn kloten aan een riem? Zuster, mag ik nu naar binnen? Omdat je hier altijd met vakantie bent. In deze inrichting raak ik buiten binnen. Hier word ik met de spuit verwend. Nog eens bij de dokter. Ik stond bij zijn bureau, vol statussen. Ze sterven bijna van verdriet. Zijn pen schreef automatisch. Valium, 3 maal daags. Meer niet. Ineens een grote band van tussenmen van jongens beneden zijn lengte. In het gesticht, ja, daar hoorden ze thuis. Ze leidden daar hun leven. En de grote man, ja, dat was hun streven. En hij probeerde ze iets mee te geven. Later in het leven. En toen hij daarmee bezig was, kwamen daar een stelletje duivenras. De grote man zag al die las en hij probeerde ze pedagogisch weg te wuiven. Maar ach, welk een tragiek. Duiven begrepen geen klote van zijn pedagogiek. Verstrijkt langzaam de tijd. IJsberik, Neil Young, Suma. Plotseling mijn tranen, fotolijstjes kindertijd. Stroom vodka langs mijn kin, druppend witwollend vloerkleed. Scheermes, lang overleden opa, nog geen centimeter van mijn pols. Schreeuw ik, langgerekte noodkreet. Flitsen 1000 herinneringen. Verrast wodkafles per cup, oorverdovend. Sta ik, volwassen kind, trillende onderlip, snijdende stilte. Lou Reed, Berlin. Ik kijk. De tranen op de vensterbank, vermengd met as van een sigaret. Gruwelijkste leven. Op het dak van een rode Mercedes ligt berkenzaad. Een dode bromvlieg mist zijn linkervleugel. 2 neukende vlinders op een geranium gesignaleerd. Schoenlappers, nymphalide. Heer Wolgelijk wemelt in mijn hoofd. Het beest weer eens losgebroken. Stamel, stukjes woord uit onderbewustzijn, kruipend tergend. Verwarring, friemelt neukt, hersenkwabbel van achter. Nul trillend. Lieve heersbesje met nicotinevinger uit andermans koffie gered. Bordeaux, 79. 5 teugen. Tong van rubber. Geschreeuw van kinderen. Langzaam schroeit as zich een weg door het wollen tapijt. De poster van Blondie van de wand getrokken. Haar gehandicapte mond dwarrelt. Langzaam sterven mijn blauwe ogen. Bloed vermengt zich met zeepresten. Rusteloos klaterende waterval. Er ontbreken reigers in de marmeren wasbak.
De groene sliert slot. Ik wankel. Ik sta op het punt. Christian Dash, Catastrophe Ballet. De dood is een vriend. Stervend in zijn verte wil ik jouw foto, Marjolein. Wazig. God, draai een joint van mijn afval. We'll be right back.
Nog even. Ja, mijn vader. Mijn vader zei vroeger altijd tegen mij. Dit wijf heeft haren te draaien. Daar kon je sokken van draaien. Want er is al 100% warm materiaal. Maar steel had het niet te lang. Maar je moet het gaan doen. Je moet er nog langer vinden. Want die grote buil, die had ik zaken doen. Want die buil wordt betaald. Hij kan de strop dan gooien. Nantens Kennedy. Wat een spannend die. Ik schaam me ook nog. Want Amerika is een groot land. Had hij zo'n grote pik maar vrij. Maar ik ben een kleine Nederlander. Als dat ineens bracht. Wat dacht hij? Ik ben een zwerver. Mijn pakje staat te wachten. Ik heb geen paard. Ik heb geen paard. Mijn pakje staat te wachten. Bij de grootste paarden. Van het hoofdbureau van Bolivie. Maar mijn papi ziet mijn paard. Wat kan ik je met een zaal tegenin? Wat ben je met een viesje? Ik ga viesen. Waar is hij nou? Ga je nu zeggen. Met groeien door het witte laken. Pieken waarover geen bromvliegen razen. Op het zachte wegdek van mijn vlees slaan maden hun tenten op. Leven doe je niet voor niets. Wie bestaat, bestaat omdat hij kiest te bestaan en iedere seconde die keuze herhaalt. Maar wie kiest, hanteert waarden. Moraal is de prijs die de mens voor leven betaalt. Leven doe je niet voor niets. De zon gaat op over een verschroeide aarde. Moraal is een prijs die steeds opnieuw wordt bepaald.